Van Joen is in de Harmonie in Ljouwert, het Fries Festival. Een van de artiesten die daar optreedt is Grootmeester Jan. Nou, als ik zeg Grootmeester Jan, dan zegt iedereen hier .nl in de studio. Grootmeester Jan.nl. Dankjewel, Grootmeester Jan.nl. De grootmeester, ofwel de Grutmaster, wen het nou al 3 hier in Ljouwert en docht de popacademie en zijn Friesk rokt de pan uit. Wat zeist? Kerstfries? Ajaje. Dat is alles. Het mooiste Fries wat er bestaat is ajaje. Oké dan, daar kan Nijpels nog wat van leren. Rest u's nog de vraag, waar is die clip? Nou, als iemand een clip hebben wil maken is helemaal prima. Maar voor zover als het nu zit heb ik gewoon geen dinero. Geen cash voor een video. Dus als jij denkt ik wil een video maken voor GMJ, dan kom erop. Nu. Maak hem nu. Download die shit van het internet. Ga met handpoppetjes iets doen. Maak die videoclip. Jij thuis. En win een Grootmeester Jan kleurplaat. In 2004 maakte Grootmeester Jan het album Collaboratorium. Grootmeester, wanneer komt die nieuwe album uit? Of Beatrix, hoe zei ze? In deze tijden van voorspoed vraag ik u, Grootmeester Jan, wanneer de boerenbevolking van Friesland uw nieuwe geluidsdrager tegemoet kan zien. Geen idee. Echt geen idee. Doe schreeuwt toch nog vol? Nee, ik schrijf vrij weinig meer. Oké, daar hoeven we dus niks van te verwachten. En dat is in elk geval duidelijk. Wat echt duidelijk is dat wij na weekend meer Fries artiesten in Clipcard Plus hebben. Willen ze meer, dan krijgen ze meer. Ik breng die ille shit uit in eigen beheer. www. Hoe heette die site ook alweer? Het is grootmeesterjan.nl. Thank you very much.